Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Als Romke en ik met Cornelia in de bus voortbinnen, zit Romke een mooi nieuwsgierig knopje. Maar als Romke er een paar keer op drukt had, werd de buschauffeur leuk. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krullend heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. In de bus. Cornelia had een grote tas in haar hand. Romke en Tomke, wil je met mij in de bus? In de bus? Oh, ik ga nog nooit in de bus west. Wat voor bus? Een koekjebus? Daar past Cornelia nooit in. Nee, net in een koekjebus. In zo'n grote autobus. Had eerst wel een ration, Romke. Daar kan een hele protte meisje in. Oh ja, dat wil ik wel. Mag ik dan sturen? Nee, Romke, dat kan het. De buschauffeur moet sturen. Oh, wat spietig. Oh, waar gaan we dan heen, Cornelia? Naar de stad. Ik moet even een paar boodschapjes doen. En gaan we dan ik weer met de bus waarom? Nee, waarom moet we rennen? Dat hele lange eind, dat wil ik net. Grapke. Vanzelfs gaan we met de bus waarom. Ben je hem klaar? De bus komt al gauw. Moet je hem nog net huske? Nee, ik hoor net de pissen en ik net de poepen. Ik net. Oké, dan rennen we naar de bushalte. Ta. Bij de dik stiet een glazen hokje. Daar gaan Tomke, Romke en Cornelia in staan. Komt de bus al haast, Cornelia? Nog een paar minuten. Na een skofje komt de bus erop. Cornelia liet de kaart zien. De buschauffeur zet er een paar stempels op. Dan gaan ze op een bankje zitten. Cornelia alleen op een bank. Romke en Tomke zitten achter haar op een bank. De dwarren gaan dicht en de bus riet voort. Het is leuk in de bus, hè, Tomke? Wat een grote bus! Je kan er wel 100 mensen in. Oh ja, en wat zitten we heen? Zo kunnen we heel veel zien. Hé, daar zit een knopje. Waar is dat knopje voor, Tomke? Ik weet het net. Misschien kan het licht mij aankrijgen bij ons thuis. Wel een liedsknopje. Zal ik het licht even zo ontwan? Nee, bloed hem maar aan. Maar dat doet Romke net. Hij mat even op het knopje drukken. Hij giet op zijn achterpoortje staan en drukt op het knopje. Voor in de bus begint een lichtje te branden. Romke, doe dat lichtje uit. Romke drukt gauw weer op het knopje. Hij wil het, ik Tomke. Kan nog maar zitten en bloed oorlog. Een skofje letter bloedt de bus stilstaan. De dwarren gaan niet op hem, maar er komt net iemand in de bus. En er giet ik net iemand uit. De buschauffeur zit even achterom. Hij loekt onder de schouders en riet dan weer verder. Het rode lichtje is nou uit. Romke moet heel tijd naar het knopje zien. Zal ik het lichtje nog eens ontdoen? Heel stiekem giet er doorheen en drukt weer op het knopje. Romke! Even later stopt de bus weer. De dwarren gaan in op hem, maar er giet weer net in of uit de bus. De chauffeur komt achter het stuur bij. Hij roept leuk. Ja, waar zit je niet op dat knopje te drukken? Oh. Dit is nou al de tweede keer dat ik om een nacht stap je. Nog 1 keer en dan zet ik je hem eruit.
Dan ren je maar verder. Cornelia draait haar om en schudt naar Romke en Tomke. Drukken je hem op dat knopje, Tomke en Romke? Nee, ik red je. Romke, dan stoot dat. Ik vind het zo'n leuk jachtje. Daar mag je alleen maar op drukken als je uit de bus willen. Dan weet de chauffeur wanneer toch stop je maat. Net verder, Romke. Romke blijft braaf op de bank zitten. Hij komt net weer aan het knopje. Maar dan drukt Cornelia samen op de knop. Oh, Tomke. Cornelia had op de knop drukt. Nu maakt ze de bus. Ja, en wij ik. We binnen in de stad. Hè? Ja. Oh. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Rieren. Rieren, rieren, rieren. Druk de houten lepel maar. Yoghurt, vla en suiker. Wij rieren alles terug onder. Ja. Pier en Marieke, je hoort weer naar Paketa. En deze keer had er een verhaal over je kikkers en de andere kant van de heuvel. En ik ben benijd. Maar gauw, Sjen. Auw. Oh, stomme hoen. Pier en Marieke zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Het loon achter de heuvel. Op de eerste dag van de grote vakantie zitten Marieke en Pier even bij Marieke haar paken. Marieke zal maar haar mem te kamperen en ze willen paken nog even dagzissen voordat ze op reis gaan. En ze is ook op reis, Pier? Ja, wij gaan naar Italië. Zo, Italië, ik dacht. Dat is een eind voort. En is het daar mooi? Dat weet ik net. Ik ga er nooit west. Vind je met je thuis net mooi genoeg? Ja, ik wel. Maar is houdt de men wel daarheen? Apart is dat. Mensen menen altijd dat het ergens oors mooier is als hier. Kijk, het weten wel beter. Kikkers? Wat bedoel paken? Nou, kijk, het trekken net. Die blijven altijd op hetzelfde plak. Die weten al lang dat het overal lieke mooi is of lieke raar is. Dat gaan ze zelf zien. Sjoen? Ja. Ken je dat verhaal net? Dat verhaal van die kikkers die echt wel eens op reis wonen? Nee, paken. Vertel. Het is al een heel oud verhaal. Het speelt in de tijd dat er nog geen mensen in Friesland wonen. Maar wel kikkers. Ja, kikkers wel. Het wie door één grote woestenij. En ze wordt midden in die woestenij lag een steile heuvel. Aan de ene kant van die heuvel lag leeg wierdlaan, het wetterlaan. Daar wonen de groene kikkers. En aan de andere kant wie het laan heger en droeger en begroeid met heide. Daar wonen de bruine kikkers. Bruine kikkers? Ja, die ben er ook. En er heeft groene en bruine kikkers. En ze wonen dus elk aan een kant van die heuvel. En van beide kanten hingen die kikkers nog nooit boppen op die heuvel west. Ze hien was bezocht, maar het wie geen één slagen om zo heeg te klimmen. Die heuvel weer te steil voor hippende kikkers en de reis dwarre te lang. Maar ze wien wel nieuwsgierig naar het land achter die heuvel. Er werd vaak op praten en de verhalen over de orenkant waren wat langer, wat mooier. Want op het laatst zei een grote groene kikkert:
Oors moet ik het nog maar eens bezitten. Ik zou zo stomme graag mijn eigen eigen al dat moois aan de orenkant zien willen. Correct om dezelfde tijd ziet er aan de orenkant van de heuvel, op een heide, een grote bruine kikkert. En die dacht precies hetzelfde. En hij zei... Het is toch verrekte spittig dat nou geen één is wat vertellen kan van dat prachtige loon achter de heuvel. Zonder dat ze het van elkaar wisten, zijn ze op een dij tegen haar naaste familie. Ik wil toch nog eens bezitten of ik papa komen kan. Als het mij slaat, zullen wij eindelijk weten wat er aan de orenkant leidt. Echt toevallig? Ja, heel toevallig begonnen beide kikkers op eenzelfde dij aan de lange reis. Elk van een kant. Dagenlang wien ze dwaande mij omheen te kroepen. Ja, dat voelde net ta, maar het wien terugzetters, krijgt dus Jim. En op het laatst slagen ze er beide in om boppen te komen. Ze wat tegelijk kwamen ze aan op het top van de heuvel. De groene kikkert uit het wetterlaan en de bruine kikkert van de heide. En doe zeggen ze koor? Ja, bob op een heuvel kwamen ze elkaar zien. De ene zei... Hoe komst je hier? En wat dost hier? Wij wonen graag weten hoe dat loon er aan de orenkant van deze berg heen leidt. Correct. Dat horen wij ook, maar nou zitten wij hier in het lange gaas en nou kunnen we nog niet zien. Het gaas stiet correct te heeg voor ons. Oh, wat sneu. Nee, al die moeite. Ja, dat weer jammer. Maar toen zei de groene kikkert, die het snootste weer... Als wij nou eens rechtop steen gongen, dan kunnen we oer dat hege gaas heen zien. Ja, zei de bruine. maar dat slaagt dus net. Dan vallen we om. Konden ze net hippen. Bob het gas uit hippen. Jawel, maar dan heen ze geen tijd om er heen te zien. Nee, de groene wist wel wat betters. Wist dat we toch, hè? We gaan maar recht zulke rond zetten. En dan rotten wij uw zak omheen. Dan hebben we steun aan elkaar. Dat lieke de bruine kikkert een goed idee. Ja, let dus dat maar eens beziekje. Dat hebben wij mijn gymnastiek echt wel eens doen. Nou, dan weet Jim wel hoe dat gaat. Om bij de rechtszin waar aan te komen, moesten ze haar beide een hele slag omdraaien. Dat deden ze. En jij er het slagenharren om overeind te komen en een peer tellen op de achterpoorten steen te blijven. Ja, ik zag er oorheen. Alleen, alle twee zeggen ze over het laan dat ze wij komen winnen, want ze hingen haar omdraaid. Maar daar zinde geen een van beiden op. Het wordt net lang, toen kregen ze kramp in de poorten en moesten ze haar weer zakje litten. Nou, hast het schoen? Ja, Het valt mij raar aan. ja, mij ook. Het is bij hem correct als bij ons. Domme bisten. Och, dat weet ik net. Maar toen ze een paar dagen later weer thuiskwamen, zijn ze beiden in de familie. Nou, kikkers, je hoegen net op reis. Het is overal correct liek als hier. Wij hebben het met ons eigen schoen. Daarom bleven kikkers, ook in de vakantie, lekker thuis. Vertel dat maar aan hem, Heid en mijn Pier. Oké, maar ik weet net of het helpen zal. Dus houdt wel altijd voort in een vakantie. Ach, misschien belib je hem ook wat van alles onderwijs. En als je hem dan weer om binnen, allebei, kom je hem hier weer om je verhaal te vertellen. Opraad? Opraad. Hoi!
Ja. Lezen. Mem, was een boekje lezen, het boekje over de weer. Jouw les van, ik zie de plaatjes en mama van nog een keer. Ja. Mem wil stou een boekje lezen, boekje lezen, boekje lezen. Mem wil stou een boekje lezen, het boekje over de weer. Dan les voor ik zocht de plaatjes, zocht de plaatjes, zocht de plaatjes. Dan les voor ik zocht de plaatjes en dan doen we het nog een keer. Mem wil stou een boekje lezen, boekje lezen, boekje lezen. Mem wil stou een boekje lezen, het boekje over de weer. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.